Welcome. This is the full moon Lezing, and it's the eclipse full moon in jullie sign STIER mensen. Dus this is good. STIER, this is a krachtige volle moon. Omdat STIER mensen, je komt achter een heleboel dingen. Maar STIER mannen, getrouwde STIER mannen, die hebben affair met een ram. Het komt uit. Oké, deze ram misschien gaat naar je vrouw. Of die affair, een vriendin gaat vertellen over de affair. STIER vrouw dat heeft some sort of data access en geven aan een leier, aan een crave. Mensen gaan nou achterkomen dat u, STIER vrouw, was degene dat geeft een leier en een crave some sort of data en informatie. Oké. Oké. Mensen gaan nou achterkomen wat een weeskalperson heeft gedaan. Een waterman weeskal of tweelingvrouw in een corporation institution, dat is van een onderland, heeft meerdere mensen soort van vergunning aangevraagd en gebruikt een stierman om dit te doen. So it says, deze waterman weeskal of tweeling is een oude vrouw. Misschien werkt ze in some sort of overheid institution of institution. Hebben buitenlanders mensen rekening, papier kunnen geven. En degene dat heeft geregeld is stierman. Oké, jullie zien dat binnenkort. Dus mensen, stiermannen, stierzakenmannen, dat heeft samengewerkt met een waterman, weeskal of tweeling, een buitenlandse vrouw. Je wordt gepakt omdat mensen gaan recognize dat deze buitenlandse vrouw dat werkt in een corporatie institution heeft geholpen aan de buitenlandse vrouw papier te geven om in Nederlands te komen. Het is hier, dames en heren. Oké. Zon zijn mensen dat is geboren 6 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds. We hebben hier de energie van de duivel of een waterman, weeskal of tweelingvrouw. Nou, deze waterman, weeskal of tweelingvrouw werkt in some sort of grote institutie. En deze vrouw werkt samen met jullie stiermannen om vergunning te vragen voor buitenlandse mensen. Omdat hier we zien de reizen, de contour, zij werken op contour, zij vraagt documentatie en informatie om voor buitenlandse vrouwen in Nederland te komen. En we zien dat jullie stierman heeft dat data of informatie geregeld. Oké? Want hier zie je deze vrouw en de energie van de duivel. Dat deze vrouw is zoals ze werkt in een, kan niet reisbureau, maar het is meer dat deze persoon werkt op een kantoor en zij doet de vergunning en jij regelt het, lever het af. Dus misschien zit je bij een institution, want je kan dat afleveren. En nou ze gaat deze vrouw pakken. Dit is een waterman, weeskal of tweelingvrouw. Dat copy, een stiermaker of steenbok, data en informatie. En hij heeft het gegeven aan meerdere mensen in Nederland te komen. Oké, en ze komen nou achter wat is gebeurd. Dus mensen nou recognize, en ik zie dat jullie stier, nou, hij moet soms soort van beslissing gaan doen. En je moet kiezen als je gaat deze vrouw opgeven. En ik zie dat jullie stier gaat de waterman, weeskal of tweelingvrouw gaan opgeven. Omdat jullie stier recognize dat je bent nou in groot problemen. En je moet beslissen als je gaat deze persoon ontslagen of opgeven. En ik zie dat de beslissing is dat je gaat deze persoon opgeven. Omdat de stiermaker of steenbok heeft achtergekomen wat jullie zitten om te doen. Vanwege dat de stiermaker of steenbok gegevens was gebruikt om 2 buitenlanders mensen in Nederland te komen.
En jullie stierman recognize dat ja, ik moet deze vrouw opgeven, omdat nou kom ik in groot problemen. En je maakt de beslissing dat je maakt over deze waterman weeskal. Het is een oude vrouw en deze vrouw is zoiets als de rijke documentatie voor deze mensen. En jij was de aanvrager. Dus mensen nou recognize hoe en wat dat jij werkt samen met een vrouw. Een stiermaak of steenbok vrouw staan stevig op haar schoenen, want ze recognize dat haar data en informatie van haar bedrijf was doorgegeven aan andere mensen, had haar data en informatie in het buitenland. En nu mensen komen achter dat is een waterman, weeskal of tweelingvrouw van een andere corporatie, hebben deze steenbok data en informatie op doorgegeven. Dus het is een situatie waar iemand vanuit iemand kunnen opbellen en vragen om de gegevens. En dat is het. Dus is waarom ik zeg tegen niemand moet. Er is een situatie waar bedrijf gaat onder bedrijf gegevens. Nee, dat mag niet. Dat mag eigenlijk niet. Omdat waarschuwige mensen kunnen mensen informatie opgeven en opvragen en verbruik ik in een foute manier. En dit is precies wat deze waterman, weeskal of tweelingvrouw heeft gedaan. Deze waterman, weeskal of tweelingvrouw, ze hebben de energie van de duivel, heeft opgevraagd, hier is de energie van de duivel dat komt op met deze persoon, opgevraagd, een steenbok bedrijf, informatie en heb het doorgegeven om twee buitenlandse mensen informatie in Nederland te komen. Het is een raar situatie en deze vrouw is nou kapot. Omdat deze vrouw, mensen nou komen achter wat deze vrouw heeft gedaan. En dat is het. Ik vind dat sommige regels moeten veranderen. Laat het bedrijf zelf vragen de informatie van de KWK. En niet dat andere mensen kunnen gewoon mensen data en informatie even gaan vragen. Oké? Dus waterman, weeskal of tweelingvrouw is zeer deceptief. Oké. Dus groot beoordeling aan een jong stiermaak of steenbok vrouw. Deze jong stiermaak of steenbok vrouw vanuit het buitenland. Mensen nou recognize what this person heeft gedaan. En how deze person. Ik zie dat jullie stiermensen hebben echt problemen met deze jong stiermaak of steenbok person uit het buitenland. Want deze person hebben iemand anders data opgevraagd en jullie stiermensen laat iemand anders de data en informatie geven uit en nou mensen recognize hoe een jonge buitenlandse persoon kunnen de data en informatie van een Nederlandse vrouw heeft en is door jullie stier. Jullie stier, jonge dames komen in een heleboel problemen. Moet een heleboel geld gaan even terugbetalen. Moeilijkheden. Jullie stiervrouw heeft data en informatie. En heeft samengewerkt met een Leo en een boodschatter om iets te doen tegen iemand anders. En dit is zeer, zeer deceptief wat jullie stiervrouw heeft gedaan. Jullie hebben gewerkt met een Leo en een boodschattervrouw om iets te doen dat was niet door de bocht. En ik ga het nou helemaal alles komt best wel uit. En mensen gaan even recognize wat is gespeeld. Een eind is hier voor a corporation. Een eind is hier voor jullie stierman dat had some sort of an affair with a jonge vrouw. Mensen komen achter dat een jonge vrouw had some sort of a pas gekregen en is door jullie stierman of jullie boss. En een eind komt hier, some sort of a affair. Er is een groot affair dat jullie iemand in authority had met een jonge dame. En gebruik iemand anders data en informatie om een jonge dame in Nederland te komen door de verbruiker van iemand anders data en informatie. En een eind is hier nou. Een groot eind. Want dus iemand in ogen op authority had data en informatie van iemand anders. Onze jonge sidepiece chick of
jonge vrouw in Nederlands te komen en mensen nou recognizen wie deze persoon is. Dat deze persoon gebruikt zijn macht in een verkeerde manier. Oké. Dus we gaan even kijken naar jullie mannen. Jullie mannen wil verder, maar sommige van jullie zakenmannen is kapot. En je bent kapot om samen te werken met een waterman, weeskal en tweelingvrouw. Om data en informatie te opvragen over andere mensen, zaken en geven om 2 buitenlandse vrouwen in Nederland binnen te komen. En now is so it says the overheid recognize dat het is mensen dat is in position dat moeten beschermd tegen deze dingen hebben het gedaan. En jullie stiermannen zijn in een heleboel problemen. En ik zie dat je gaat het beëindigen om een waterman, weeskal en tweelingvrouw op te geven. Om te zeggen, dat is de vrouw dat op mij kan vragen om iets te doen. Oké? A corporation institution nou komt achter dat een oude Ramlie of boodschappenvrouw heeft iets gedaan dat was niet door de boek. En wat deze vrouw heeft gedaan is dat deze vrouw gebruikt de macht, haar macht, om some soort of een jong vrouw in Nederland te brengen onder volste benodigdheid voor een oude man. En mensen recognize dat deze oude man is een stiermaker of een stembok zakenman. En deze zakenman wil zijn jonge ding vanuit het buitenland in Nederland brengen. En deze vrouw is degene dat aanvragen, dat vraagt voor some soort of een vergunning voor deze persoon onder iemand anders naam. En nou, het wordt een grote dingen en mensen, een corporatie, nou pak deze vrouw en recognize dat deze vrouw heeft een heleboel te doen daarom. Heleboel van jullie stiermensen wordt succesvol overkomen. Een Ramlie of een boodschatter. Een Ramlie of een boodschappenvrouw heeft iets gedaan dat was niet door de boek. En het is een situatie waar deze Ramlie of boodschappenvrouw heeft jullie tweeling verbruikt. Misschien is je vriendin, misschien is een kennis van jou. Verbruik je om iets te krijgen dat was niet door de boek. En ik zie dat jullie stiermensen nou recognize dat je was gebruikt door een Ramlie of boodschappenperson om iets te krijgen dat was niet van toepassen. En nou mensen is hier en nou mensen komen achter wat is er gebeurd. Nou mensen recognize dat een jong stiermaker of steenbokken persoon uit het buitenland is. De persoon is nog steeds in het buitenland. Dus het gelegen en bedriegen dat een project of een zaak was voor ze. Mensen recognize dat deze jong steenbok persoon heeft de waarheid niet verteld en had data en informatie uit Nederlands opgevraagd. En liggen en bedriegen hierover. En mensen nou recognize de zaak is niet voor dat buitenland persoon. Dus is like iemand anders in een ander land. Probeer in Nederlands te komen, maar gebruik iemand anders zaken, informatie. En het was doorgegeven door een waterman, weeskal of tweelingvrouw. Dat is de vrouw dat de data en informatie opgevraagd en geef het aan de buitenlandse mensen. En nou de Belastingdienst of zo recognize dat het is deze persoon woont in Nederland. Dus die recognize dat een jong stiermaker of steenbok persoon in het buitenland heeft gelegen en bedrieger dat een zaak was voor ze. En die recognize is niet waar. Zo is deze dame bel op en zegt, ja, het is mijn dag en kan je, omdat ik zit in het buitenland en die komt nou achter dat, de vrouw zit nou in Nederland. Dus diegene dat bel vanuit het buitenland zit te liggen en bedriegen. Dus ik zie dat jullie stiermensen zorgen dat een nieuw contract komt voor een oude steenbokvrouw. Omdat deze oude steenbokvrouw data en informatie, bedrijf data en informatie was verfalsified en was doorgegeven
En meerdere mensen gebruiken deze person data, bedrijfinformatie. Dat is een ondernemer, ik ken een ZZP'er. En daarom, ik zeg tegen jullie ZZP'er, wees voorzichtig. En ik vind dat vroeger kunt een bedrijf gaat opvragen dingen bij de KVK over een ander bedrijf. Dat mag niet, omdat je weet niet waar de informatie is terecht gekomen. Laat het bedrijf zelf, vraag de informatie van de KVK en laat het bedrijf zelf. En laat iemand dat, want ik weet, vroeger, je hebt mensen dat kunnen inloggen en dingen vragen vanuit de bedrijven. Maar zo, het was een situatie waar mensen kan gewoon mensen bedrijfinformatie opvragen en het komt terug in de verkeerde aan. En nou, een nieuw contract moet er best wel komen voor deze Stenbach-vrouw zaak, vanwege dat ze hebben nou gezien dat meerdere mensen hadden die vrouwzaakinformatie. Meerdere mensen hadden de vrouwzaakinformatie verbruikt, oké? Dus ik zie dat een resolutie komen hier. Dames en heren, ik wens je een fijne full moon. Geniet van je full moon. Full moon is in STIER. Namaste.